Adriaan Roland Holst, Deirdre en de zonen van Usnach. Hoofdstuk 1, de vlucht. Onvermoed door de tallozen komt de storm van de grote ondergangen. Als de duisternissen stijgen uit het oosten en over de wateren van het westen de grote schaduwen al waaiende zijn en het schuim bleek wordt, zijn zij nog onbekommerd en weten niet dat onder het zwarte weer zij de wapenen tegen elkander zullen heffen. Nog vermoeden zij de schemering van het einde, waarin de schilden en de zwaarden gebroken zullen liggen naast de dode lichamen. Zonder meedogen, onafwendbaar, komt de storm over de onwetenden. Maar soms, over de landen en de winderige heuvelen, nadert een teken tot aan de voet onze muren en de drempel onze poorten. Van een enkele wordt dan het leven overschaduwd. Verwijdering en donkere stilte komt tussen hem en zijn naaste. En luisterend vanuit zijn gedoken angst hoort hij in de woorden die onwetende het eerste ritselen al van de dood. Dan, als velen nog zingen in de hoge, lichte zalen, staat hij in de schaduw en ziet een wolk boven de troon der koningen. En dit verhaal van liefde, sterk als een bergstroom en van verlangen, als de zee eindeloos, dat ver voorbij de brand der koningsmuren ondergaat in het breken der zeeën tegen een wereldeinde, vangt aan met de verzwegen angst van een man die in de avond buiten de woning stond, waar hij zijn vrouw wist, wachtend haar eerste kind. Hij was Fedlime, de harpspeler van de koning Konkobar Magnessa. Vrezend en zwijgzaam was hij geworden sinds de avond toen zijn vrouw hem haar moederschap bekende. En elke dag moest hij denken aan de grijze druïde en die de voorspelling waar hij aanvankelijk mee had gespot. Laag over zijn stilte hing de wolk die woorden: ik zie in de tekenen der geheimen dat er door uw dochter bloed en vuur zal zijn over het hart van dit rijk. Grote helden, hoge toorsen deze volken zullen vallen in haar naam. Overschaduwd door deze woorden ging hij langzaam terug naar zijn woning en trad binnen, geruisloos. Maar tussen de kleine lichtvlam en het duister van de wand en het lage bed lag zij met open ogen en bewoog zich niet, wachtende. Hij zette zich op de rand en nam haar smalle handen en ving aan zacht tot haar te spreken van de goede veilige dingen. Maar toen hij eindelijk zweeg en opziend een ster, streng en fonkelend, zag staan in de opening van het venster, voelde hij de vervulling naderen, zonder meedogen en onafwendbaar. Hij besloot zijn kind te verbergen voor de ogen der mensen, in een verre eenzaamheid waar de stemmen der wereld niet zouden komen. Eindelijk, laat in een stille nacht, werd hun kind geboren. Fedlime waakte bij het bed tot de moeder weer sliep, met het pasgekomen leven in haar armen. Niets hoorde hij meer dan het ademen, het wonderlijke, rustige in de grote duisternis der stilte. Denkend aan de sombere woorden van de druïde, schenen die hem vreemd en ver en zonder betekenis voor de vertrouwde zekerheid van dit geborene. Langzaam legde hij zijn hand op het zachte dek dat vrouw en kind verwarmde en glimlachte. Toen hoorde hij de deur opengaan en zag op. In de opening stond een rechte, witte gedaante van zijn angst. Hij schrok overeind en deinsde naar de muur. De hoge druïde zag niet naar hem, maar ging naar het bed en bleef aan het voeteinde staan, neerziend op het stille kind en uitstrekkend zijn handen daarnaar, sprak hij: Deirdre zal haar naam zijn. Zij zal droefheid brengen en ondergang. Schoon zal ze zijn en goudlokkig. Helden zullen om haar strijden en een koning zal uitrukkende, haar zoekende. En toen, neigend over het donkere bed, nam hij het kind weg uit de armen der moeder, die slapen bleef. Fedlime, angstig en machteloos, zag toe vanuit de donkere hoek van het vertrek,
De witte man met het slapende kind aan zijn schouder stond in de deur voor de stille open nacht toen zijn donkere stem weer sprak, maar nu zachter en met de eentonige weemoed van de avondwind over de heuvelen. O Deirdre, om wie velen zullen wenen, o schone dochter van Fedlime, om wie droefheid zal komen over de landen van Ulster. Daden van toorn en verraad zullen om u zijn, o vlam der schoonheid. Het donkere lot is over uw gelaat, o Deirdre, en gij zult verbanning brengen over de zonen van koningen. Vuur en verwoesting over hun muren, want in uw teken zijn wonden en daden van duisternis en de vergietingen van het bloed. Ver en in een grote eenzaamheid is uw klein graf. En gij zult een vreemd verhaal zijn in de avonden van alle tijden, o Deirdre van de smarten. Als een wolk van onheil en angst daalden deze woorden over Fedlime, waar hij in schaduw stond, gedrongen tegen de muur, met genegen hoofd. Toen hij eindelijk zijn herinnering herwon, was de deur al gesloten. In de duisternis hoorde hij weer het rustig ademen van zijn vrouw en haar kind. Gehuld in een lange mantel waakte hij bij het bed, tot de vertrouwde dingen van het huis weer zichtbaar werden. En buiten de eerste geluiden begonnen van de nieuwe dag. Van die nacht af aan was de rust uit zijn leven weg. Elk geluid, elke stap die zijn woning naderde, elke gestalte die op zijn drempel verscheen, vreesde hij als de nadering en aanvang van het voorzegde noodlot. Het geluid van de wind deed hem huiveren bij het vuur en omzien of het gevaar al achter hem stond in de schemering. En in de donkere nachten was het hem als werd er om zijn woning geslopen en gemorreld aan de grendel van zijn deur door hen die het kind zouden brengen voor de hoge mannen die door haar onder moesten gaan. Hij had de moeder alles gezegd en de schaduw van zijn angst was ook over haar gekomen. Deirdre groeide op, onwetend van het bestaan der mensen. Geen in Ierland wist hoe schoon zij was. Zij werd het schoonste kind van wind en verlatenheid. Als ze buiten liep, waren haar haren als waaiend vuur en haar bewegingen als die van een zwaan over de golven, een hert over de heuvelen. Zij was van de wind en van de donkere hellingen en de wijde stormende hoogte en ze wist van het leven geen dingen dan deze en de stille vrouw die haar lief had en voor haar zorgde. Een oude jager was de eerste die zij zag uit de wereld der mensen. Hij kwam vermoeid en gebogen over de oude heuvelen. Het was een zwarte, wilde winteravond en hij had zijn weg verloren. Deirdre hoorde zijn zware stem buiten, smekend in de duistere wind om onderkomen en rust. Ze stond op van waar ze zat bij het vuur en ging naar de deur. Lavarsham wilde haar weerhouden, maar de stem van buiten klaagde luider, vragend om gastvrijheid in de naam van zon en maan en de elementen. Deirdre drong Lavarsham terzijde, schoof de grendel weg en opende de zware deur. Het wilde donker woei naar binnen en over de drempel schreden gestalten, druipend van regen en door vermoeienis gebogen. Hij ging naar het vuur en zette zich daar, zuchtend op een bank. Hij wilde zijn dank zeggen. Toen Deirdre na de deur weer gesloten te hebben nader trad en voor hem bleef staan. Ze stond rechtop. Slank stond ze in het vlammenlicht en stil. Ze zag neer op de oude man die, sprekend, zijn hoofd hief om haar te zien.
Maar het ogenblik dat hij haar zag, zweeg hij en stond op. Zijn ogen waren wijd van verbazing. Hij stamelde. Maar wie zijt gij? Ik ben Deirdre. Lavarsham trad nader, vrezend en aarzelend. Maar Deirdre, die de man bleef aanzien, hief haar linkerarm en hield haar terug. Maar hoe is het dat gij hier zijt? Woont gij hier? Gij die zo schoon zijt als ik nog nooit een vrouw zag in de zalen van koningen. Maar nu sprak Lavarsham met angstige toon. Zwijg van koningen en de schoonheid van vrouwen, gij die oud zijt en wijs moet zijn. Laat het alleen de woorden zijn van nederige dank die gij spreekt. En volg mij nu. Ik zal u wijzen waar gij rusten kunt, tot gij morgen vroeg weer vertrekt. Hier wordt gezwegen over wat hier niet is en niet komen mag. Haar angst, waarvan zij niet wisten, dwong hen. De oude man volgde Lavarsham. Het vertrek verlaten, staande op de eerste treden van de stenen torentrap, wendde hij zich en zag nog eenmaal naar Deirdre die voor het vuur stond en in de vlammen staarde. Maar Lavarsham legde haar bevende hand op zijn schouder. Beiden verdwenen, stijgend in het duister van de toren. De volgende morgen met de eerste schemervroegte vertrok hij. Lavarsham liet hem uit, voor nog Deirdre ontwaakt was. De regen had opgehouden en de lucht was gebroken. Losse wolken woeien over het land in de richting van waar de zee was. Hij liep snel heen, tegen de wind in, naar het land waar de mensen woonden en waar het leven was van daden en begeerten. En hij dacht aan zijn koning Concobar MacNessa en hoe deze nu reeds jaren eenzaam was op zijn troon. En dan overmachtige jeugd en schoonheid van Deirdre, en dat hij de enige was die van haar wist en voor de koning kon spreken van haar. En dit besloot hij te doen. Hij zou getuigen hoe, haar ziende, onder zijn wijde ogen zijn lichaam had gewankeld als voor een openbaring. Hij kende Concobar MacNessa en hij wist zijn vurige verbeelding en de macht van zijn verlangen dat nog sluimerde. En sneller liep hij, tot hij in de verte tegen het rood van de avond de steile duisternis zag van de koningsburg Emain Masha. Lavarsham wist dat de vervulling van het druidische woord een aanvang had genomen. In dat land was geen woning meer waar zij konden schuilen. Ze zweeg als Deirdre haar vroeg naar een wereld die zij begon te vermoeden. Zij wachtte de voortgang van het onafwendbare. Een dag, het was het uur der avondschemering. Toen zij met Deirdre voor het vuur zat en zij niet spraken, hoorde zij plotseling buiten haastige naderende schreden. Zij zagen op, zwijgend. En luid werd er geklopt aan de torendeur. Deirdre, verschrikt, vroeg: wie kan dat zijn? Dat is de koning. Dat is Concobar MacNessa, antwoordde Lavarsham. En zij ging met een brandende flambouw naar de deuren opende. Concobar trad binnen. Hij stond, zwaar en glinsterend in een waaiend schijnsel. Achter hem was de oude jager gedrongen en fluisterde haastig: zij, daar, bij het vuur, is Deirdre. Concobar nam de flambouw uit de hand van Lavarsham en naderkomend hief hij het vlammend licht hoog tussen Deirdre en zichzelf. Zij was verrezen, ze bewoog zich niet, nog sprak een woord, maar zag de koning aan. Zij zag hem aan, tot hij deinsde, stamelend: mijn koningin. Van waar zij stond, sprak een kalme stem: ik ben Deirdre. Maar Concobar riep nogmaals, en nu uit de ontwaakte eenzaamheid van jaren: mijn koningin, mijn koningin. Toen, langzaam, als uit een vreemde droom, klonk een stem die Lavarsham nog nooit hoorde. Ik ben Deirdre van de smarten. De flambouw viel uit de hand van de koning. Lavarsham nam haar op. Zij en de oude jager, uit de hoek van het vertrek waar ze geweken waren, zagen Deirdre aan, roerloos, raadselachtig, onaanrandbaar. Haar schoonheid dwong begeerte tot ontzag en vrees. Zij schiep een afgrond tussen haar en de koning. Concobar voelde dat
zij alleen tot hem kon komen, nooit hij tot haar. Zijn zware hand sidderde op het zwaard. Hij neeg het hoofd in een wolk van zwakheid. De jaren van eenzaamheid wogen op hem en hij dacht aan de hoge zaal en zijn troon die leeg stond en de stem van de nacht waaiend om zijn muren. Toen wist hij dat hij nog niet troonde boven het leven en van eigen hart geen koning was. En hij smeekte. Lavarsham en de oude man liepen langs de muur geruisloos. Waar de stenen torentrap in het vertrek neerkwam, hief zij de flambouw omhoog. Hij ging voor, de treden op. Zij volgde. Beneden hen smeekte de donkere stem van Conchobar. Ze stegen tot Lavarsham een deur opende en traden het vertrek binnen, waar hij de eerste maal gerust had. En daar wachtte zij. Lavarsham stond bij het kleine venster en zag uit in de nu gevallen winteravond. Zij overdacht hoe machteloos de behoedzame liefde van de oude mensen is tegenover de felle nadering van het jeugdige. Een dun rieten dak was zij geweest, die stille jarenlang. En nu begon de voorzegde storm op te steken. En waartoe kon zij nog dienen? Ze sprak geen woord. Achter zich hoorde ze, heen en weer gaande, de schreden van de oude jager. Zo duurde het enige tijd. En toen klonk beneden de luide slag van de torendeur die dichtviel. Hij, die met de koning gekomen was, stond een ogenblik stil, luisterend. En dan ging hij haastig het vertrek uit, de trap af. Langzaam volgde Lavarsham. Nog dalende hoorde zij de buitendeur weer openen, weer dichtslaan. En toen bleef alles stil. Ik ben alleen gebleven, sprak ze zacht tot zichzelf. Maar op de onderste tree hield ze verbaasd in, want ze zag Deirdre bij het vuur staan, hoog, onaanrandbaar, zoals zij haar verlaten had. Is Conchobar dan alleen vertrokken? Vroeg ze. En er was een aarzelende vreugde in haar stem. Ja, over een jaar komt hij weer, met zijn gevolg, om mij als koningin te voeren naar Imaen Masha. Een jaar lang ben ik nog onder uw hoede, Lavarsham. Zo is aan u de opdracht van Conchobar MacNessa. Lavarsham antwoordde. De koning heeft bevolen, ik zal gehoorzamen. Deirdre ging naar de oude vrouw en legde het moede rimpelige gelaat aan haar jonge borst. Zacht kuste ze het en sprak. Vraag mij niet meer en laat mij nu uitgaan en wacht mij hier. Ik zal niet lang wegblijven. Het is goed, mijn kind, het is goed, Deirdre, zuchtte Lavarsham. Deirdre ging naar buiten. Stil sloot ze de deur achter zich. Van toen af wist ze dat de vloed des levens opkwam. Ze stond in de angst van het verlangen. Die machtige wind, vooruitwaaiend, de nadering van de grote heerser. Ze stond er in de dagen lang, rechtop, wit, met wijde ogen. Ze lag erin, rusteloos bewogen tussen wraak en slaap, de lange nachten. De verten des levens werden beheerst door de nadering van het gelaat dat boven haar zou zijn, overmachtig. En zij wilde weten hoe het zijn zou. Maar nog woeien de dagen als wild, leeg licht aan haar voorbij. Nog bleven de nachten grondeloos en zonder verschijning. Toen, een ochtend, ontwaakte zij in een wereld van mateloze witte stilte. Staande aan een torenvenster staarde zij uit over de sneeuw die onafzienbaar in de nacht gevallen was. En zo vreemd werd het haar te moede, alsof ze een ander mens was die daar stond, denkend aan een jonge vrouw van lang geleden en die Deirdre heette en een koning afwees om haar verlangen naar een onzichtbare heer. De landen daarbuiten waren eindeloos leeg. De zichtbaarheden waren verdwenen in de nacht. Ze hadden het leven wit gelaten en volkomen stil. Zij die daar stond wist niet meer wat te denken van zichzelf en het leven.
Ze ging het hoofd neigen en toen zag zij het, daar beneden, dicht bij de voet van de toren, een donkere schok van kleur, rood en zwart in de witte stilte. Zij neeg zich dieper. Daar lag een gedood beest en bij het uitgevloeide bloed stond een raaf, zwart en roerloos in de sneeuw. En het was als wees het leven over haar schouder, fluisterende, dit is mijn teken aan u. En toen werd ze aangeraakt. Ze wendde zich om en daar stond Lavashan, die haar vragend aanzag. De herder het dat er zeide en wees uit het venster naar beneden. De oude vrouw neeg naar buiten en keek. En ziende hoorde zij achter zich de stem die de koning deed smeken, zeggende, zo zal het gelaat zijn, als de sneeuw van de nacht en zijn haren als die raaf zo zwart en rood als dat bloed zijn lippen. En Lavashan hoorde zichzelf spreken. In Ierland is maar één man, zoals gij het wilt. En hij is Noisa, de oudste van drie zonen van Usnach, die eens koning was. En toen zij zich wendde, zag ze Deirdre. Haar hoofd lag achterover en ze ging naar de deur. Langzaam, zwevend, ging ze als door een droom. Een ijle, verre stem herhaalde die naam. Noisa, zoon van Usnach, Noisa, zoon van Usnach, Noisa. Niet lang daarna zag zij de zonen van Usnach. Ze kwamen zingende over de heuvelen laat in de middag. Het was het eerste begin van het voorjaar. Een losse bui dreef over en waar zij stond vielen om haar heen nog de laatste droppels, glinsterend van het zonlicht dat weer doorbrak. Een vochtige wind blies de wolken uiteen. Het late licht woei over de heuvelen achter de overdrijvende bui aan. En in de aanwaaiende glimstering van vluchtende regen en achterhalend zonlicht liepen de zingende zonen van Usnach, Ardaan en Anla ter weerzijde van Noisa. En zij zongen een lied dat woei als het licht en als de regen glinsterde. De twee broeders zagen recht voor zich uit, maar Noisa droeg het zingende hoofd in de nek en zag omhoog naar de wegwaaiende wolken en het waterkoele blauw van de hemel. Zij kwamen nader, zingend en doelloos, de drie zonen van Usnach, onwetend van de wereld die zij luchtig betraden. Als jonge goden gingen zij, hoog door de waaiende, glinsterende ruimte. En Deirdre zag hen boven zich aan haar voorbij gaan, zingende over de wereld heen, in zalige, doelloze overmacht. Ze zag het gelaat van Noisa tegen het waterklare blauw van de hemel waarin hij opkeek. En hij zag dat zijn opwaaiend haar ravenzwart was boven zijn sneeuwblanke hals en aangezicht. En dat zijn zingende lippen rood waren als het bloed en als vuurvlammen zo levend. En hij zag haar niet en zong en liep boven haar aan haar voorbij. Voorbij. Zolang zij hem nog zag, was ze bewegingloos en zonder stem. Maar toen hij en zijn broeders verdwenen om de bocht van een verre heuvel, hief ze haar handen hoog en riep zo luid als ze kon, Noisa, zoon van Usnach. En in de verte hoorde Noisa een roep, zong niet meer en vroeg, wat riep daar en van waar klonk die stem? Maar Ardaan, in onbestemde vrees, antwoordde, het was niets dan de zwanen van het meer van Konkobar. Ze zijn uitgevlogen en roepen elkander op de avondwind. En Noisa riep verder. Maar ten tweede male hoorde hij een roep en weer stond hij stil en vroeg, wat kan dat zijn? En nu zei ook Anla, waarlijk, het zijn de zwanen van het meer van koning Konkobar. Laten we sneller gaan, want weldra zal het avond zijn. Maar nauwelijks had hij uitgesproken of er werd ten derde male geroepen. En nu hoorden zij het woord voor woord. Noisa, zoon van Usnach. Het was een stem die riep uit het hart des levens. Anla en Ardaan zagen hoe hun broeder sidderde. Nog stond hij met zijn gelaat naar de richting waarheen zij gingen en waar de wereld was. Maar zijn hoofd neeg
Zijn handen grepen in zijn borst en hij wankelde. Toen, met eenmaal, keerde hij zich, hief het hoofd, strekte zijn armen uit. Het dalende zonlicht bescheen hem in zijn fiere, vervoerende schoonheid. De avondwind woei zijn zwarte haren weg van het witte hoge voorhoofd. En hij liep door de vlammen van zijn lippen luid, luid tegen de wind in. Noiza komt! En dan ging hij. En hij vond haar waar ze stond, wachtend, aan de duistere voet van de heuvel. Zij bewoog zich niet en riep niet meer. Hij daalde neer van de top waar het late licht nog was. Ze zag hoe hij dalende opgenomen werd in de schemering, ten bodem waarvan zij stond. Ze hoorde zijn vaste tred afdalend naderen. En plotseling stond hij voor haar, de machtige zoon van Usnach. Zacht bewoog haar adem door haar open lippen. Haar wijde ogen staarden op tegen het witte aangezicht dat boven haar lichtte in het duister. Noiza voelde uit haar ogen tot zich ingaan de wil des levens die hem dwong te heersen. Hij nam haar hoofd in zijn handen en boog zich over haar. En door de rode brand der lippen dronken zij ten bodem die schemering, de adem van elkanders leven. En toen, daarna, zij naast hem stond op de heuveltop, waar het laatste licht in de avond verwoei, zag hij Ardaan en Anla komen. En wijzend naar hen sprak hij tot Deirdre, die, haar hoofd rustend aan zijn borst, zijdelings keek in de richting die hij wees. Zij die daar komen zullen de trouwe wachters zijn van ons leven. Het zijn mijn broeders en wij hebben elkander zeer lief. Toen ze genaderd waren, ging Deirdre tot hen en sprak voor hen staande. Uw broeder is tot mij gekomen. En nu ben ik uw zuster, Deirdre. En zij kusten beide. De broeders, staande voor Noiza en Deirdre, zwoeren heilige trouw aan de machtige liefde die het hen had verbonden. En ze hieven de zware schilden tussen hen en de wereld. De zon was ondergegaan. Ver in het westen verdween het licht. De avondwind woei over de heuvel waar zij stonden. Zij, de verkorenen deze liefde, Deirdre en de zonen van Usnach. Lavarsham had de lange avond bij het vuur gezeten, alleen, niet wetend, machteloos. Het was al laat toen ze buiten de nadering hoorde van de snelle, zware schreden. Ze aarzelde niet, maar ze stond op, opende de torendeur en trad naar buiten. Twee hoge gestalten naderden en bleven voor haar staan. Ze herkende de beide zonen van Usnach. Anla en Ardaan, die ze vroeger gezien had, ter weerszijde van Noiza, als er feesten waren op de vlakte rond Imain Masha. Ze negen het hoofd voor de oude, eenzame vrouw die voor hen stond. Lavarsham sprak, gij komt met tijding van Deirdre en uw broeder Noiza, spreek! Ardaan zag haar aan en sprak, het is zoals gij zegt, ze hebben elkaar gevonden. Onherroepelijk, gelijk de wind en de zee. Morgen gaan we met een scheep naar Schotland. Deirdre zendt u de laatste groet van haar hart en ze vraagt uw vergeving. Hij zweeg en boog het hoofd weer. En ze hoorde hoe ze sprak met de rustige stem der wijsheid. Zeg aan Deirdre en aan Noiza dat ze goed deden, want dit is de wil des levens, die is bovenkomen. En zeg aan Deirdre dat ik haar lief heb en nimmer zal vergeten. Ga nu en wees de wachters van hun liefde. Dat hebben wij gezworen, zeiden Anla en Ardaan. En ze gingen. Met het eerste daglicht verliet Lavarsham de oude toren. De hemel was open. Een koele lichte wind woei zeewaarts. Maar zij liep er tegenin met geheven gelaat. Een oude vrouw die uitging om voor de toorn en afgunst van een koning te getuigen van de liefde die hen beide eenzaam maakte. En ver, aan het eind van het land dat zij achter zich liet, kwamen Deirdre en de zonen van Usnach voor de zee en stegen aan boord van het schip dat daar lag. En ze kozen zee.
Ze voeren heen over het fonkelende water. De wind blies in de volle zeilen en de zon steeg hem tegemoet uit de verte. Daar moest het land zijn waar hun liefde wonen zou. En toen ze gingen over de lichte zee en de hoge kusten van Ierland achter hen weken en vervaagden, zongen Noëssa en zijn broeders. En wie het ijle lichte zingen hoorde van de zonen van Usnach, voelde zich omwaaid door een vreemd geluk, een onwereldse blijmoedigheid. Zo ook Deirdre, waar zij leunde in de arm van de zingende Noëssa en luisterde naar het lied en naar de wind in de zeilen en het water tegen de boeg in zalige overgave met half geloken ogen en lippen die glimlachten.